Hey, jij hebt zulke random shit op je. Wat is dit nou weer? Je kent de uitdrukking, hè? Borden zijn er om opgegeten te worden. Nee, scherven brengen geluk. Dat is het. Mensen, welkom. We zijn hier vandaag met een nieuwe pack opening. Vandaag gaan we packs openen. Birthday packs. Dit is 1,5 meter, dit. Jawel. Oké. 2,6% kans op een Fut Birthday speler. Fantastisch. Mat, jij mag mijn eerste opening. Come on. Discard pack? Nee, geen discard. Nee, oké, alleen bij mij doen we dat. Ik heb coins nodig. Scherven brengen hutsgeluk en ze laat meteen zien, jawel! Ze laat het zien en... Oh, wat slecht. Hoe is het nou? Oh, Jenny. Je packt Onana best vaak, heb ik het idee. Ja, die pack je wel eens, hè? Je gaat Jenny packen. Dan heb je weer een leuk videootje, weet je wel. Ik hoop zo dat ik Jenny pack, jongen. Ik hoop gewoon echt dat ik er één pack. Ik verdien het ook. Ja, ik vind wel dat je het verdient, aangezien je geen team die hebt gepakt. Ja, daarom. Messi heb gepakt. Ja, ook niet. Nee, maar oké. Kom aan. Oh, daar komt hij. En het is... Ja hoor. Geen Pjanic. Ja. Spits. Spits bestaat niet. Oh. Pogba. Hey, dit is goed, man. Ja, dit is goed. Ik weet niet of hij nog meer dan 10k waard is. Jawel. 100k of zo. Ja? Weet niet. Ik weet het ook niet. Hey, ik ben tevreden, man. Jij kent de markt. Is lekker. Ja, maar ik ben FIFA-speler. Kom, geef mij wat goed, jongen. Mensen, wil je deze packs nou ook openen? Dat kan. Kan. Je kan het met coins doen, maar je zou ook FIFA-punten kunnen storten. Zou kunnen. Ik wil de roepen in de held. Slecht. Hoe kunnen die 100k packs nou zo slecht? Ik kan mijn kop niet bij. Ik kan helemaal mijn kop niet bij. Dit wordt... Jene, Sissoko. Zo stel je pack Sissoko. Ik moet die Sissoko. Wij worden al live van gewone Sissoko. Oh, ik voel me al gaan. Oké. Spanje. Keeper. Oh. Pepperijna. Zie je, kan een normale wakker onder zitten. Daar is die hoor, onze Peppe, onze Hans. Oh! Wat een pack! 15k, fantastic. Dit wordt hem. Dit gaat hem worden. Ja! Nee. Dit geeft mensen noemen, dit geeft mensen noemen. Open jij de volgende maar, dit doet mij niet goed. Ik kan dit niet. Arthur van Beans. Nee, lijven. Oh, waarom is het zo moeilijk om zo'n Fut Birthday speler te spelen? Ja, er zitten wel heel veel goeie bij, oké? Maar ook best wel wat kak. Ja, Jenny. Er zit er niet één bij van 10k of zo, of wel? Ja, je hebt die zo'n cam, die Gaetan of zo. Oké, die is ook slecht. Gaetan. Ons Gaetanneke. Jezus, dit doet mij niet goed. Falcao. Kon ook Sanchez zijn. Ja, maar het is altijd Falcao. Altijd die moker Falcao. Er zijn er nog twee en dan heb ik gewoon... Oh mijn god, dit is zo slecht, jongen. Oh, Gulaski. De allerlaatste, dan gaan we door naar het volgende deel. Wat is het volgende deel? Nee, weet ik niet. Als er weer nieuwe special packs zijn. Oh mijn god. Amani. Nee. Dit is niet slecht, hè? Jezus, wat slecht. Toevallig een lijm. Want? Dan ga ik even repareren natuurlijk. Als wij nu opzij duiken, zie je... Hey, ladies and gentlemen. FC Rudy Metten. Lekker biertje. Lekker. Dit is lekker geluid, dit. Gast, waarom legt hem zo hard neer? Heel het bord gebroken. Kijk dan, opeens is hij weer heel. Oh my god. Oké, mensen, ik was met... Oh, we hebben 1 uur 11 minuten. Huh? Tot zo. Hoe kan dat nou? Lopen om 8 uur af. Ja, die hebben 24 uur aangezet, of 48 uur. Maar het is natuurlijk de uur tijdens het uur vooruit gegaan. Oh mijn god. Ja. Ze zijn gewoon koude dom bij je. Ja. Is het vannacht dan? Ja. Ja. Oh, vandaar dat ik zo laat wakker was. Ja. Anders was je nog 1 uur je bed uit. Oh, vandaar dat ik tot dat zo rustig. Laat wakker was ook. Ja. Ik was al serie aan het kijken en ineens was het 3:30. Holy shit, heb ik echt langlopen binge-watchen. Wat een boomer, jongen. Leef je al zo lang, dan weet je nog wel lang dat die tijd gebruikt. Vandaag zijn we hier met 150 capex. Ik wil zo graag die sokken. Hoeveel gaan we er open? Zes. Nee. Alle zes. Alle zes. Ja, bijstorten, man. Voor wat? Voor 45k? Ja, maar om 7 uur komen we gewoon nieuwe. Oh? In Volumpie? Oh, nee. Engels. Engels? No. Nee, Bosnië. Oh, Jaco. Oh, wie is... Wat is dit voor logo? Het is net zo'n logo bij voetbalmanager, weet je wel. Doric? Wat is dit nou voor logo? Italië, tweede league. Salerno. Oh, twee special cards. Oh! Ik ben echt... Nog niet helemaal ingekomen. Nee, maar maakt niet uit, joh. Maar nee, ik wel, jongen. Ik voel me helemaal jarig. Mensen, voel jij ook jarig? Doe een duimpje omhoog. Ja, maar ik zag jou net die goedpunten inwisselen. Ja. Was een kleintje. Ik wil te goed, hè? Ja, een kleintje. Heb je deze vandaan, hè? Nee, even lekker deze. Ja, maar ik kan niet gaan liegen voor de camera. Deze Lucas live aan mee te snoepen. Ja, nee, maar dat vind ik helemaal niet erg. Dat is maar 25 euro. Ja, Lucas live. Oh, wat? Die waardeloze special card. Laat mij niet gaan. Ik weet ik heb geneukt. Met wie? Ga je morgen neuken? Ah, nee, goede dodge, ouw. Ja, dit wordt hem. Maar even serieus, je hebt nog geen walkout gehad. Ja, in voor walkout, kom aan. Ronaldo!
Rafa. Links midden. Rafa. Je bent weer helemaal in de FIFA hype. Sinds je weer munten hebt en je packs open. Broer, ik zit daar helemaal lekker in. Om je stack te vergroten. Oh. Deze zijn niet slecht hoor, deze. Oh, oh, toch een ander. Oh, Pepe. Rob, hebben we er nog twee? Ja, dat is niet goed. Dat is niet veel, hè? Nee, maar als je nu dan toch die Mbappé krijgt, is het dan toch wel vrijgesluit. Oh ja, come on. Come on. Dit is niet zo eentje, toch? Nee, maar. Oh, kassenvlieren. Oh, Fernandinho. Fernandinho. Is zo'n footbird, wat voor regen krijg je dan? Roze? Of? Ik denk het. Oh! Oh my lord. Enge dingen, broertje. Zo, die is niet vrolijk, hoor. Mijn naam is Oscar. Ik ben hier vandaag om je vriendin te veroveren. Hey, Roel, wil jij de laatste over? Ja, dat vind ik ook. Ja. Je ziet je hoofd ook niet. Hey. Oh my god. Oh, walkout. Come on. Messi! Oh, die ballen! Oh! Beste speler, dankjewel. Oké, dan ga ik nu even een SBC doen. Als er nog... Komt er een Fitbird SBC, Roel, jij weet het? Ja. Oké, dan doe ik die er nog wel even bij. Hey mensen, zijn we weer? Zijn hier met de 50k-pack die ik zojuist heb vrijgespeeld. Nee. We hebben net 850k-pack zo met niks gekregen. Nou, ze er hier maar in zit. Het is echt heel veel later, want ik lig er nog steeds. Hoe heb je alweer een nieuwe... Hij zit weer vol, hoor. Lekker zeg. Het is een boordenspeler. Kom op. Zo, wat een units. Oh, Mares. Wat een poepkakzo, jongen. Mensen, het laatste deel van deze pack-opening. Je hebt zojuist twee drukke ondernemers van een kamer geplukt om vier packs te openen. Vier, oh, heb je er vier? Disrespect. Wat kom ik hier doen, joh? Uurtje voor uurtje. Oh nee, het zijn er acht. Nee, het zijn er maar vier. Ja, nou en dan open je die andere ook maar. Met coins. Met coins. Open mijn coins. Jongens, maar ik pack hier Sissoko. Ja. Ja? Dat zou toch wat zijn? Wel walkoutje. Portugal. Keeper. Zo. Versteren? Ja. 100k, 67. Nou, dat is geen idee. Oh! Bijstoten, deze packs zijn goed, jongen. Deze zijn goed, hoor. Oh my lord. Het is gewoon saaf, man. Ja, je hebt nog steeds je trash. Ik heb alles verkocht. Nog steeds 100 mensen. Ja, maar waarom zou ik nu 84's verkopen? Je club is ook leeg. Dus die 84's kunnen waarschijnlijk ook je club in. Oh, dat is een sterke, jongen. Maar dit is dus dat straks Raul een keer nog hierheen komt. En dan heb je al die shit nog in je club zitten. Want dan weet je dat. En dan wordt Raul weer boos. Daar ben ik een beetje bang voor. Dit is onmisbaar. Maar ik ga je 3 tas ga ik wel even discarden. Die zijn echt waardelijk. Maar waarom discard je deze 83? Ga je straks packen en dan tik je die 83 weer naar je transferlijst. Dat doe je de hele tijd. Kom aan, geef me even wat goed. Ik wil even een walkout. We hebben net een walkout gehad. Doe eens een birthday. Oh, wat een flash. Oh, Ibrahimovic. Oh, Lachsel. Ik word toch ongelooflijk moe van dit. Gewoon alleen maar schreeuwen. Trek je gewoon rustig. Ja, ik heb dus vandaag... Oh! Komt hij aan. Hij doet het. Ja! Weer. Ja! Nee. Come on! Kom maar! Frankrijk! Oh! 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 Korea! Noord, Zuid, Oost, nee, West, Eend. Oh! Hé, is Roel gisteren. Rob, jongen. Hey, alweer. Lekker, maat. Gauw naar mijn kanaal voor meer footbirthday. Ja, knip je de arse... Oh! Waarom doe je die elleboog tik terwijl je vervolgens tegen elkaar de kontje bonken een half uur daarna? Het maakt echt geen reet uit. Wij kunnen het toch gewoon normaal doen? Er zijn ook mensen die zeggen, worden ze die 1,5 meter afstand? Ik mag hopen dat trolls zijn. Want jouw moeder die met je 8-jarige kut hoofd, die kunt veeg je billen nog af, hè? Ja, die veegt die billen toch ook nog af? Veeg je vieze vuile stinkbillen nog af, Jeroen? Stink, Jeroen. Oh, another one! Portugal! Grote fles! Rechts buiten! Messi! Oh. Romero! Oh, Icardi! Oké! Of 15. Waarom kreeg jij zo vaak van die grote fles? Oh, Funes Mori! Funes Mori, de broer van... Die heb je al in deze video. Oh, Saka! Doe! Oh, wat een jama! Snuif je wel eens? Ik snuif wel. Oh, Summer! Oh, Sjaar! Schaar! Hé, Ribéry, man! Hé, man! Jongens, de laatste pack van deze pack. Nee, want je hebt nog 20 euro. Ik heb maar de Echt? Ja. Fietsen mag! Of niet? Ik hou wel van weg je fiets. Stoep mag niet. Oh! Weer grote vlees. Weer niks! Oh! Oh, man, nee! Kalidou, oh, nana! Maak even je leuke zin. Very young, very good. Of wat was het? Very good, very young, keep. Ja, doe nou niet zo vervelend. Oh, ik pak dat nog eens! Jezus! Nou, mensen, bedankt voor het kijken. Doe even een mop. Ja, nee, ik moet er twee doen zelf staan. Hé. Hey. Hey.
Humber. Bijstorten? Nee, op ja, dan eentje met coins. Nee. Eentje met coins. Nee. Bro, ik heb geen... altijd eentje met coins. Jij wel, ja. Mensen, nee, de route. Doei. Mensen, in de vorige aflevering zat geen mop. Dus nu krijgen jullie er van mij twee. Ja, kijk. Zo ben ik dan ook alweer. Eerste mop. Echt een goeie. Via Instagram. Blijf je mop insturen. Koen is mijn Instagram. K-O-N. Koen. Twee Belgen lopen op een treinrail. Zet de ene Bel tegen de andere. Wat een lange trap, hè. Zet de andere Bel terug. Ik vind het vooral zo kut dat die leuning zo laag zit. Lol. Mop nummer 2. Deze is echt low quality. Een man ging op zijn fiets naar de supermarkt. Kocht daar een fles whisky in. Neem in zijn fietsmand. Toen hij op het punt stond om te vertrekken, dacht hij van ja, maar wat als ik val? Ja, dan is die fles whisky kapot. Dus besloot hij de fles in één keer op te drinken. Uiteindelijk was het een goede beslissing, want hij was 7 keer gevallen. Stel je voor wat er met de fles was gebeurd. Lekker bezopen. Doei.